ouders waren zondag te gast in de Sint-Petersbandenschool tijdens de 8e editie van het Kinderliedjesfestival. En we zijn ontzettend trots dat we dit jaar 10 inzendingen hebben. En ja, je kunt zien, het leeft onder de kinderen en ja, dat vinden we gewoon hartstikke mooi. En achter de uitvoerende artiesten staat een heel team met muzikaal talent. Het is liedjes maken, schrijven, teksten en we hebben componisten die ons helpen en liedjeschrijvers. Het begint natuurlijk met een paar enthousiaste kinderen. En uiteindelijk staat er wel iets op het spel voor de jeugd. Nou, de winnaar die kreeg natuurlijk sowieso een plaats op de cd. De nummer 2, 3 en 4 die mogen ook op de cd. En de winnaar die kreeg, je ziet hem hier al staan, het is een gigantische beker. Dus die mogen ze dan een jaar lang met naar huis nemen. En dan mogen ze dat om de beurt op de kamer zetten en helemaal mee pronken. Totdat het volgend jaar weer het nieuwe Kinderliedjesfestival is. Dan wordt die ingeleverd en dan krijgen ze zeg maar een soort vervangende beker. En dit is dan weer voor degene die het volgend jaar wint. En na 2 rondes alles uit de kast te hebben gehaald, was er de zware taak voor de jury om uiteindelijk toch 1 winnaar te kiezen. Op nummer 1 is toch geëindigd. Daantje Clariet met een koldering in de kop. De hele zaal, de ganse hal, stoeterbal. Heel leuk. En hebben jullie veel geoefend? Ja. En wie heeft eigenlijk het liedje geschreven? Bert Snijders. En hoe vaak oefenen jullie dan? Met z'n drieën meestal 1 keer per week en thuis bijna elke dag. En hoe is het voor jou? Goed. En wie krijgt nou de beker? Weten we nog niet. Dan ga je nog even uitvechten. Ja. Laat eens even horen hoe blij jullie zijn. Heel blij. Het was volle bak in de aula. Veel publiek zag dan ook Jet, Klaar en Daantje winnen. De grote belangstelling laat zien dat het KLF groeiende is. Het evenement krijgt dan ook waardering vanuit de carnavalswereld. We hebben van de APK een hele mooie cheque gekregen. Een beetje om het kinderliedje zeg maar, nog meer te promoten. Het zit echt wel in de lift, want we zien begonnen met 5, 6, 7 inzendingen. Nou, dit jaar is al gezegd 10 stuks, dus dat is gigantisch. Ja, en die helpen ons daar met een klein beetje. En we hebben ook nog een hele mooie cheque ontvangen van het Gilde van Alte Raadsleden, dus daar zien we super blij met. En natuurlijk wil de organisatie van het KLF ook een beetje dromen met de ogen open. Ja, wij hopen natuurlijk van harte dat wij mogen zeggen over, ik weet niet hoeveel jaar, dat wij iemand op het LVK hebben staan. En ja, dat zou voor ons de kers op de taart zijn natuurlijk. En naast Jet, Klaar en Daantje zullen ook basisschool De Hommel, Feestje en basisschool De Meent op de cd te horen zijn.